dat kerkske voelt de warmte zien krachten. Brakke eerste, denkste niet aan de tijd. Ja, Carolus neemt dich met in zijn gedachten. Van dat kerkske Christ doe geen spiet. Steek een kerkske aan bij Carolus. Het zal dich helpen, het geeft dich moed. Deel dien verdriet met hem in zijn kapelke. Op 5 januari 2007 werd in een bomvolle kerk in Münstergeleen een plechtige heilige mis opgedragen door Monseigneur Everard de Jong, hulpbisschop van het bisdom Roermond. Naast de hulpbisschop waren naast vele anderen ook generaal postulator Pater Giovanni Zubiani, Pater Mirek Lesitsky, overste van het moederhuis in Rome, Pater Leo Bos, provinciaal van de Nederlandse Passionisten, en Pater Joachim van der Heijden, die al jaren ijvert voor de heiligverklaring van Pater Karel, betrokken bij deze dienst. Nadat, met hulp van de misdienaars, de kaarsen waren ontstoken, vertrok de lichtprocessie, voorafgegaan door fanfare Juliana, naar de Pater Karelkapel, waar de relieken werden vereerd. Pater Karel werd geboren als Johannes Andreas Hoebe op 11 december 1821 te Münstergeleen, als vierde kind in het molenaarsgezin Hoebeluiten. Hij overleed op 5 januari 1893 te Dublin. Als kind reeds wenste Karel priester te worden. Hij bezocht gedurende 10 jaar het college van Calle te Sittard. Het studeren viel hem zwaar, maar hij was een volhouder. In 1840 werd hij ingelood voor militaire dienst, die tot 1845 zou duren. Hoebe was echter maar 3 maanden in actieve dienst. Hij was geen vechter. Zijn ouders kochten een remplaçant voor hem. Een goede soldaat zou hij nooit worden. Tijdens zijn diensttijd hoorde hij over de Passionisten, een orde die toen in Nederland nog nauwelijks bekend was. In 1845, nadat zijn officiële diensttijd voorbij was, meldde hij zich in het klooster der Passionisten in Ere, België. Hij nam de naam aan Karel van Sint-Andries. Op 21 december 1850 werd Karel van Sint-Andries tot priester gewijd. 2 jaar verbleef hij nog in België. Toen werd hij naar Engeland uitgezonden. Op zijn standplaatsen, onder andere Aston Hall, Broadway, Cotton Hall, St. Helens en Londen, kwam hij in contact met verpoperde Ierse fabrieksarbeiders en mijnwerkers. In 1857 werd Karel Hoebe overgeplaatst naar het pas gestichte klooster Mount Argus te Dublin. De Passionisten zetten zich in voor de allerarmsten en predikten het katholicisme in de verarmde wijken van de stad. Pater Karel troostte armen en zieken. Velen bezochten hem om troost en genezing te vinden. Er werden veel wonderbaarlijke genezingen gemeld. Pater Karel kreeg de bijnaam de man met de zegenende handen. Tijdens zijn leven al werd hij als heilige beschouwd. Na zijn dood bleven gelovigen zijn graf bezoeken. Sedert 1949 ligt Pater Karel Hoebe begraven in de kloosterkerk van Mount Argus, waar tienduizenden jaarlijks hem vereren. Pater Karel werd zalig verklaard door paus Johannes Paulus II op 16 oktober 1988. Ook zijn geboortehuis in Münstergeleen werd een pelgrimsoord. In 1935 stichtten de Passionisten in het geboortehuis een gedachteniskapel, die hoe langer hoe meer pelgrims trok. In de jaren 90 van de 20e eeuw nam het aantal bedevaartgangers uit Limburg en de rest van Nederland dat het geboortehuis bezoekt nog steeds toe. Honderdduizenden bidden er voor vele intenties. Zo ook Münstergelener Dolf Dormans, die in 1999 van zijn ziekenhuisartsen te horen kreeg dat hij binnen 24 uur zou overlijden aan een dodelijke darmziekte. Hij ontving de laatste sacramenten en zijn familie kwam afscheid nemen.
Fanfare Juliana hield zelfs een extra repetitie om de heer Doormans op gepaste wijze naar zijn laatste rustplaats te kunnen brengen. Maar op wonderbaarlijke wijze genas de heer Doormans nadat hij zich in zijn nood tot Pater Karel gewend had. Pastoor Broers treedt momenteel op als waarnemend postulator. Dat wil zeggen dat hij alle aspecten rond de heiligverklaring aandraagt en in Rome bepleit. Ofschoon een en ander nog niet 100% zeker is, wordt de heiligverklaring rond oktober 2007 verwacht. Op de sterfdag van Pater Karel, 5 januari, wordt elk jaar in Münstergeleen gevierd met een plechtige Eucharistieviering, gevolgd door een lichtprocessie. Op de laatste zondag van juni wordt er jaarlijks een biddag gehouden. Op die dag wordt in de grote kapel te Münstergeleen om het uur de noveen en de rozenkrans gebeden. Na het rozenkransgebed van 16 uur trekken de pelgrims processiegewijs naar de tuin achter de kapel en verzamelen zich daar rond de Lourdesgrot. Deze grot heeft Pater van der Heijden laten bouwen ter herinnering aan de Lourdesgrot van Mount Argus.